Ik heb nu zoveel zin in vanillevla met chocospikkel. En toen ik mijn borstverkleiding deed, vroeg ze ook van weet je zeker dat je het wilt doen? Want je kan hoogwaarschijnlijk geen borstvoeding meer geven. Een van mijn nieuwe rare cravingen zijn raketijsjes. Kijk mijn bumpy. I wanna boom bang bang with your body, yo. Zo met de jank ook weer. Hey jongens, welkom en leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Nou, mijn eerste orders zijn binnen. Ik heb hier flessenwarmer, of flesjes van Philips Advent besteld. En Pampers. We gaan ook gelijk beginnen met opruimen zoals het echt kan doen. En we zijn net terug van onze 13 weken echo. En onze baby is al zo groot geworden, vergeleken met 2 weken geleden. Ja, echt cute. En ik vroeg wat dit dus betekende. Want het lijkt alsof dat kind een gat in zijn hoofd heeft. En toen vertelde die vrouw, ja dat klopt. Want dat kind zijn hoofd... Is nog aan het ontwikkelen. Is nog aan het ontwikkelen en die is dus leeg. Een leeghoofdvote dus. Want het krijgt degene van zijn moeder, dus het wordt een leeghoofdbaby. Nou, dat is van jou hoor. Dan heb je volgens mij ook zo'n gat in je hoofd. En weet je wat grappig is? Op een... Kijk, gaat hier. Kijk wat hij doet, hè? Dit is zijn hand. Zijn hand zit dus zo. Hij doet deze en doet dat. Ja. Nou, helemaal voorbereid, hè? Zo schattig, hè? Wat vind je van de outfit die ik heb gehaald? Ja, wel cute. Deze is gewoon van, deze van de zeeman, hè? Maar dit gaat mijn kind niet aandoen, hoor. Jawel, hoezo? Hij is nog gay. Gay? Nijntje is een jongetje, hè? Ja, maar hij moet gewoon stoere dingen dragen. Hij moet motorpakkie. Nou ja, sport ook niet. Motorpakken. Nee, maar deze is kapot, schat. Een motorpak. Nou, het is een lange dag geweest vandaag. Dus ik ga mijn make-up afdoen en lekker naar bed. En dan zie ik jullie morgen weer. Doei doei! Hele goedemorgen jongens, ik ben echt zo ziek. Ik wou het liefst vandaag in bed blijven liggen. Maar ik moest naar de winkel en nu eten maken voor deze kleine dondersteen. Die hier nu is. Maar April, even serieus. Want ik heb jouw reactie niet op YouTube gezet. Maar wat vind je ervan dat je tante wordt? Gewoon even een serieus antwoord. Ik vind het niks van jou. Waarom gooi je die koffie over de koffer in aan hoofd? Ik ben al tante. Ja, maar van de kleine baby. Denk je dat het een jongetje wordt of een meisje? Meisje. Ja, denk je? Ik heb ook oliebollen voor ons gehad die gewoon zo eten. Nou jongens, die zien er echt uit als een kaalgeplukte kip. Maar ik ben even het bed aan het verschonen. Want... Na 3-4 dagen word ik gewoon helemaal gek van de geur van het bed. Dus om de 3-4 dagen ben ik nu het bed aan het verschonen. En ik heb zeg maar zo'n robijnspray, omdat het oud en nieuw was. En ja, de dag na oud en nieuw zijn de winkels dicht. En ik moet die spray gewoon sprayen, anders word ik gewoon echt misselijk. En die was op. Dus ik dacht, oké, wat ga ik nu gebruiken om te sprayen? Zeg maar, als je bed erop gemaakt en je wilt gewoon dat het lekker fris ruikt. Dus heb ik had deze nog, die pot. Heb ik heet water gedaan in een potje, gemixt en nu in deze spray gedaan. En het ruikt kapot lekker. Echt off, heerlijk. Ja, meestal laat ik het dekbed gewoon een weekje. Maar nu om de 3-4 dagen, het moet gewoon... Vanochtend kwam Davine ook naast me liggen en ik heb wel vaker gelezen dat je gewoon gek kan worden van je partner's geur. Nou, dat had ik dus. Maar het is niet dat die stinkt, maar gewoon die deodorant is gewoon zo heftig. Echt helemaal lijp. En het was dus oud en nieuw en om 1 uur lag ik gewoon al in bed. En ik heb gewoon heel de dag geslapen. Ik werd om 12 uur wakker, toen ik om 1 uur naar bed ben gegaan. Toen... heb ik tot 3-4 uur tv gekeken. Weer in slaap gevallen. En toen werd ik om 8 uur wakker. En ik voelde me zo misselijk. Net ook gekotst.
En toen dacht ik van nee, het huis moet echt opgeruimd zijn. Want ik word gewoon misselijk van de geur die in het huis hangt. Door het eten. Het bed moet binnen 3-4 dagen verschoond worden. Dus ja, I'm working my ass off right now. Voor de mensen die me echt al langer volgen. Sinds ik in Barneveld op de zolder zeg maar woon. Hadden jullie ooit verwacht dat ik überhaupt een huismoeder zou worden? Because I'm not. En ik had ook nooit verwacht dat ik een hond zou hebben. Echt heel random mijn leven. Nou, ik ga even lekker verder schoonmaken. En mijn batterij is ook leeg. Dus ik ga even mijn camera opladen. En dan zie ik jullie straks weer. Davinio heeft een leuk tafeltje gehaald voor zijn woonkamer. Kijk nou hoe schattig. Moet alleen nog een paar sierkussens. En dan zijn we denk ik wel ready. Super cute, super nice. En nog een paar leuke decoraties op de tafel. Nu hebben we nog niks leuk geplant of zo. Oké, ik ga even mijn bank reinigen. En dit apparaat jongens, het is amazing. Kijk, dit is zo'n apparaat. En dan kan je je bank en kleed en zo reinigen. Even buiten adem hoor, wacht even. En hij kost 160 euro of zo. Maar ik dacht van, ik kan het beter zelf kopen. Omdat ik elke keer een reinigingsdienst aanneem. Het is van Bissell. Heet volgens mij Bissell of Bissell. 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 En ik ga jullie laten zien hoe. Peanut, ik ga je zo uitlaten. Opbouw nu. Ik ga jullie laten zien hoe satisfying het is. Het maakt wel echt een godskleren herrie. Maar hier is de auto. En look at this. Yes! Nou, het zweet staat me op mijn voorhoofd. Helemaal gesloopt. Je moet zeg maar hard drukken als je het vel eruit wilt hebben. Nou, dat is echt als een exercise. Ah, nou, het huis is opgeruimd. Ik ben helemaal klaar ermee voor vandaag. Ik zie jullie morgen weer. Morgen gaan we gymmen. Hoop dat ik energie genoeg heb. Later. Nou, ik ben nu 3 maanden. En in die 3 maanden heb ik eigenlijk bijna nooit iets gekocht. Omdat ik kan die geur gewoon nog steeds niet aan. Maar Daf heeft me heel lief gevraagd of ik tacos voor wou maken. Dus dat ben ik nu wel aan het doen. Voor de eerste keer in zoveel tijd weer eten maken. En toen ik bezig was met die ei was ik wel bijna op plek gegaan. Maar voor de rest gaat het nu eigenlijk wel prima. Zijn ze geworden. Goedgekeurd. Aanpak van drugsmokkel. Ik heb echt voor het laatst vla gegeten toen ik 13, 14 was. Maar ik heb nu zoveel zin in vanille vla met chocospikkels. Dus dat ga ik nu gewoon eten. Ik begrijp echt niet waar deze craving vandaan komt. Maar het is heel vreemd allemaal dit. En die geuren zijn nog steeds echt heel heftig. Dus ik hoop dat het echt... Vandaag ben ik 14,5 week. Ik hoop echt dat het binnenkort weggaat. Maar ik wou het ook even met jullie hebben over borstvoeding. Want ik wil echt heel graag borstvoeding geven. Maar omdat ik een borstverkleiding heb gedaan en een borstlift. Is mijn tepel en waar je melk zeg maar door hoort te stromen ofzo. Dat is doorgesneden. En toen ik mijn borstverkleiding deed, vroeg ze ook van weet je zeker dat je het wilt doen. Want je kan hoogwaarschijnlijk geen borstvoeding meer geven. Maar toen ik mijn borstverkleiding deed was ik 19 of 20. En ik dacht van, nou ik heb niet eens een partner. Dus ik hoef niet te denken aan, ja, aan borstvoeding. Maar nu denk ik van, ja had ik toch maar eventjes... misschien 2 keer nagedacht, hè. Maar ze zeggen dus dat de kans 50-50 is. Dus ik ga gewoon van het goede uit. En anders wordt het gewoon flesvoeding. Oh, ik heb hier echt zoveel zin in. Oh! Orgasm in mijn mouth. Oh my god, yeah.
Ik ben vandaag niet naar werk gegaan omdat ik me echt verrot voelde vandaag. Maar ze zeggen vanaf 14 weken voel je je beter. Dus ik hoop dat in de loop van deze week ik me een beetje beter voel. Ik ga even snel mijn pakketjes brengen van vandaag naar DHL. En dan heb ik een meeting met de vriendin. Ik ga even snel de pakketjes in de auto doen. En dan kom ik straks terug bij jullie. Nou, we zijn nu in de auto. Davinio is zo lief om mijn pakketje even naar binnen te brengen. Zodat ik het niet zelf hoef te doen. Een van mijn nieuwe rare cravingen zijn raketijsjes. Dat ik er zelfs 2 heb meegenomen. Ik had er gewoon echt al een langere tijd zin in. Dus ik heb ook een hele doos gekocht. Ja, we gaan nu samen naar een meeting in Amsterdam. En daarna ga ik gelijk door naar werk. En ik heb vandaag de lashes in Russian Volume 2.0 op. Het zijn nieuwe lashes op de Sunglaze website. En ze zijn best wel natural, maar heel erg curly. En ik vind ze wel echt heel mooi. Jongens, Davinio zoekt een liedje en hij wil me wijsmaken dat Beyoncé een liedje heeft die zo gaat. Kijk, er is dus een refrein van Beyoncé wat bij mij... Ja, wat steeds bij me in mijn hoofd komt. En het gaat zo, maar jullie weten vast wel wat ik bedoel. Oh. Oeh la la la. Oeh la la la. Ik weet even precies hoe het ging, maar ik ga het nu voor jullie opzoeken en dan laat ik het jullie horen. Maar wat ging... doe je niet K3? Nee. Oeh la la la. Nee. Je hoort dat ook. Het is ook niet de naam van het nummer, maar het is meer het... Ja, de achtergrondmuziek van het nummer. Dus je hoort steeds... Oeh la la la. Oeh la la la. Ken jullie het echt? Nu ben ik echt benieuwd. Nou, ik kan nu niet op mijn telefoon, ik ben aan het draaien. Ja. Dus dat ga jij nu even opzoeken. Oké, okay, ik ga intypen Beyoncé oelalala, ja? Ja, is goed. Ik vond het echt scheef. Ik ben het gewoon aan het opzoeken. Echt de vlog is helemaal omhoog. Hè. Zo met hun hand omhoog. Oelalala. Wist je dat ik nooit onze vlogs terugkijk? Omdat ik me echt irriteer aan mijn stem. Ja, je hebt ook wel echt een hele irritante stem. Dit is het enige lied wat naar boven komt, waar oelalala. Ja, laat eens horen. Hi jongens, ik ben klaar met werken. Ook of dat irritante geluid uit van de alarmlichten. Ik ben net klaar met werken. En ik ga sushi eten met mijn 2 favoriete mannelijke personen in de wereld. Nebuw en Davinio. Alleen zoals altijd ben ik weer eens verkeerd gereden. Dus ik zit nu op een plek te wachten. Je weet toch bij die in Amsterdam stad. Dan bij dat Chinese huis op het water. Ja, precies daar sta ik nu. En ik wacht totdat Nebuw hier naartoe is gekomen. Het is echt 5 minuutjes lopen van ons station. Dus ik wacht nu hier op hem. En dan gaan we eten bij Blue Dragon ofzo. Want ik had echt zin in sushi en ik hoop dat ik het binnenhaal. Want gisteren heb ik dus random gekotst. En meestal kots ik als ik zeg maar alleen mijn tong poet. Maar nu was het gewoon echt uit de niks. Dus ik hoop dat ik alles binnenhaal. En iedereen zit buiten echt naar me te kijken van wie is deze vlogger in de auto? Heeft ze geen leven? Nee, dat klopt. Dat heb ik niet. Nou, ik zie jullie straks als Nebu er is. En ik blijf nog eventjes wachten. Oh my god, is that a model? In je face. We gaan nu naar Blauwe Draak. Blue Dragon. Blue Dragon. Blue Waffle. Blue Dragon. Ik bel Davinio ook. We gaan naar Blue Dragon. Zijn die Blue Chicken? Blue Chicken. Jongens, weet je wat ik... Hier is de uitgang, toch? Oh. Jij wilt gewoon nog een hele rondje maken. Ik weet niet hoe die deur hier gaat. Ja, we gaan het verder doen. Soms kijk ik video's van mij en Nebu terug en dan kijk ik in de reacties. En dan zeggen heel veel mensen van, oh mijn god, dit was echt mijn jeugd. Ja. Dat wij gewoon mensen hun jeugd waren, hè. Nee. Nee, ik wil maar zeggen. Ja, Davinio die beseft even dat hij die... Davinio doet even die tv keihard aan. Nebu. Ik ga hem nu aan. Bro, doe uit. We moeten nog beginnen met dit. Deze. Is fout. Grabbelen. Ja. Happy. Happy. Jezus, wat slecht. Oh mijn god, sushi en vape.
Dan zijn we klaar met eten. En Nebu, jij mag nooit meer bepalen waar we naartoe gaan, want het was echt niet lekker. Hij bek, man. Was zelf je bek, jongen. Ik wil graag naartoe. Nee, ik wil naar Mojo. Jij was degene die hier naartoe gaat. Hey, maar eerlijk, Nebu's drip is wel. Gaat wel kwijt. Thank you. Het lijkt alsof hij kleine voeten heeft, maar hij heeft echt hele grote poten. Kijk, vergeleken met die van mij. Wow. Echt een babyvoet ernaast. Ja. Ja. En Nebu is nog op zoek naar een vrouw. Nee. En hij zoekt nog een vrouw die gezellig is, die lekker kan koken. En ja, ze moet Nebu eigenlijk niet kennen, dus ze moet in Marokko of Frankrijk wonen. En mooi zijn. Het is echt niet vlog, jongen. Ja. Het waaide vandaag kapot hard. Ik zag er vanochtend kapot goed uit. En nu echt helemaal verwilderd. Maar ik sta nu in mijn kantoor, wat onze slaapkamer wordt. En hij is bijna ontruimd. Spulletjes daar moeten weg. De Wimps heb ik uit de kast gehaald. De Pampers die ik alvast had ingekocht. Dit zijn de dozen voor sunglaze. Moet ik ook nog opruimen. Flessen die ik had gehaald. En de billendoekjes. Dus dit moet nog allemaal even weg. Dan gaan we het bed naar beneden tillen. En dan de muur even opnieuw verven. Sunglaze logo ook weg. En dan wordt dit onze slaapkamer. Alleen, het heeft echt zo'n rare indeling. Kijk bijvoorbeeld dit hier. Echt irritant dit. Kijk mijn bumpy. I wanna boom bang bang with your body, yo. It's gonna be a bumpy ride. Ik ben een boom bang bang. Weet je wat wel echt irritant is? Mijn buik die steekt nu al meer uit dan mijn kont. En ik had al weinig kont, dus nu lijkt het echt op een vraagteken. Nou, ik ga mijn make-up afhalen en dan ga ik lekker slapen. En dan denk ik dat ik jullie gewoon weer bij de volgende dag zie. Want mijn dag is vandaag echt voorbij en ik ben misselijk geworden van het eten. En we waren allemaal niet echt tevreden over het restaurant waar we hebben gegeten, Blue Lagoon. Of Blue Dragon was het. Ja, was niet echt lekker. Later. Hey jongens, ik ben net wakker, dus let niet op mijn gezicht. Maar ik heb dus net mijn pakketje van Olive & Mint binnengekregen. En ik heb een babybadje gehaald. Oh my god, yes. Die ga ik even snel in elkaar zetten. En een babynestje. Kapot cute. Dit hoort ook bij dat badje. Twee dingen die ik nog moet uitpakken. Ik kon niet wachten om hem in elkaar te zetten. Dus ik heb hem in elkaar gezet. Hij heeft ook zo'n lampje met graden en weet ik veel wat allemaal. Ja, ik ben kapot blij ermee. Super mooi. Hij staat ook mooi bij ons interieur. En hij past precies bij ons kleur van het behang. Nou, dit is nog de laatste. Eén hand openmaken is zo moeilijk. Oh ja, dit is zo'n schattige temperatuur dingetje. Die je in dat bad moet gooien. Oh my god, zo cutie! Wat ik ook heb is een babynestje. Deze is eigenlijk voor op de commode. En ook nog doekjes. Babydoekjes of ja, wat is het? Gewoon waar onze baby in kan liggen. En die doe je dan in die commode. Dus nu even, of in de babynestje. Dus nu wachten totdat die binnen is. Dan kunnen we deze mooi erop zetten. En voor alle mommies, opkomende mommies. Ze hebben ook heel veel dingen voor kinderen die al tussen de 4 en 12 jaar zijn volgens mij. Neem sowieso even een kijkje op hun website. Ze hebben echt een heel groot assortiment. En met mijn code VONNEKE15 krijg je ook nog eens 15% korting. Dus dat is heel erg mooi. En ze hebben echt verschillende prijsklasses. Dus het hoeft niet allemaal heel duur te zijn. Ze hebben ook wel goedkope producten. Want het is namelijk een soort van verzamelwebsite met allerlei merken. Dus verschillende merken van babyspulletjes. Dus ik zal sowieso even naar kijken. Ik zet de link in de beschrijving met de kortingscode mocht je het zijn vergeten. Dus neem even een kijkje. Later. Ik ben me nu even klaar te maken. Ja, het ziet er echt niet uit. Maar ja, hoe ik mijn baking powder zet, het is gewoon echt een geval apart. Maar ik ben me even aan het klaarmaken voor werk. En zoals jullie zien is mijn kantoor ook bijna helemaal leeg. Ik wil zeg maar Davinio verrassen. Want hij gaat volgende week naar Turkije. En dan wil ik gewoon de hele slaapkamer en de babykamer gefixt hebben.
Want hij loopt heel de tijd te zorgen dat ik mijn spullen niet opruim en zo. Dus ik dacht, hoe leuk zou het dan zijn als hij terugkomt en alles is geregeld. Dus het enige wat ik even moet regelen is een verhuisteam. Want ik, met mijn zwangere belly, kan natuurlijk niet een heel bed in mijn eentje van boven naar beneden tillen. Dus dat moet ik nog even zoeken. Hier in de buurt wie dat doet. Als de commode binnen is, dan ga ik samen met mijn schoonmoeder baby shoppen voor de babykamer. En daar heb ik echt zin in. Om gewoon het helemaal zelf met mijn schoonmoeder helemaal in te gaan richten. Zonder dat de video loopt te zeuren in mijn linker of rechter oor. Nou, ik zit in de auto en ben alweer bijna op werk. Ik heb vandaag een outfit aan van Reinders. Ik ga even een bocht in hoor, een momentje. Ja, dit is hem. En hij zit echt lekker. Want ik merk nu al dat heel veel shirtjes en broeken echt strak beginnen te zitten. Maar ik heb best wel veel oversized kleren, dus ik kan nog best wel veel aan. Maar ik denk dat ik binnenkort wel even moet gaan shoppen voor zwangerschapskleren. Maar wat ik heb gezien is allemaal zo vreselijk lelijk. Dus hebben jullie suggesties voor leuke zwangerschapskleren? Zet het even in de comments. En dan kan ik daar even gaan shoppen. Yes! Dit is de laatste week met Sander als host. Hij gaat stoppen bij Funnix. Dus ik krijg nu een nieuwe collega voor de middagshow. Ik ga het samen doen met Noordin. Ik vind het echt heel jammer dat hij weggaat. Maar ik vind het ook wel weer leuk om een nieuwe uitdaging aan te gaan. Want met Noordin ga ik nu een hele eigen show in elkaar zetten. En met Sander was het van, ik kwam werken bij Funnix en ik kwam in zijn show, dus in zijn spelletjes. En dat kon allemaal niet veranderd worden. Dus nu ik een show ga doen met Noordin. Mochten we onze hele eigen show verzinnen. Dus dat vind ik dan wel weer leuk, zeg maar, eraan. Maar ik schrok wel, want hij belde mij. Dat was echt 3 maanden geleden. Hij belde mij, Sander. En toen zei hij, ja, ik ga ontslag nemen. Maar we hebben vaak met elkaar pranken. Dus ik moest echt 6 keer vragen van, ben je serieus? Ben je serieus? Maar ja, hij heeft er ook al 7 jaar gewerkt. Dus 7, 8 jaar. Ja, dat is kapot lang. Ik heb nog nooit in mijn leven zo lang ergens gewerkt. Ik heb niet zo lang een vriendschap kunnen behouden. Dus laat staan werken elke dag ergens. Dus ja. Ik heb ook nog helemaal niks gegeten. Maar eetlust, zoals jullie weten, is gewoon helemaal loesu challas. Dus ik ga even kijken of ik iets hier in de buurt, iets gezonds, even kan bestellen of zo. Yes, vond ik een goede middag. Hey, Sander, salamander. Nou, je ziet er toch nog best wel oké uit. Nou, dankjewel. Het teamuitje, ja. Ja. Ja, dat was wat. Ik ben ietsje langer gebleven dan jij nog. Ja, even serieus. Ik liep daar met mijn zwangere hoofd. Ik had 1 video gemaakt. Maar ik was niet eens lang in die club, hè. En allemaal berichten van, ja, zoveel decibel, slecht voor je kind. En wat doe je daar? Nee, echt? Ik dacht van, nou, je moest echt even weten hoe lang ik daar ben gebleven. Maar oké. Ik had ook een video gemaakt dat ik garnaal aan het koken was. Nee, je mag geen garnaal en je mag niet dit en je mag niet dat. Terwijl het niet eens voor mij was. Ik lust niet eens vis, maar oké. Ja, oh, dat krijg je dan natuurlijk. Ja, de moederpolitie. Dat je precies politieagent op. Ja, de, ja. Die ook buiten, weet je wel, zit er nog vol schijnt. 27%, dat kan helemaal niet hoor. Heb je nou een rode trui aan? Oh nee, daar strikt de baby heel erg van. Nee. Draag je nou strakke kleren? Ja, dat is echt heel slecht voor je baby. Ja, oh. Ja, echt voor alles. Alles wat ik doe is fout. Dat kan ik, oh, dat, ja, dat lijkt wel een beetje irritant. Dat, of kan je het nog handelen? Ik zie het gewoon, ze bedoelen het goed. Het is uit liefde. Ja, dus ik waardeer het wel ergens. Ja. Maar vond je het rot? Ja, je kon natuurlijk niet de hele avond blijven. Je hebt uiteindelijk niet gezongen, want we waren in een karaoke bar. Ja, ik heb Davinia wel opgegeven. Yes. 3 keer achter elkaar. Je kon dus via een QR-code die daarheen kon je zo op een website inderdaad gewoon jezelf of anderen opgeven om liedjes te gaan zingen. En jij hebt van mij de video 7 keer achter elkaar opgegeven met allemaal liedjes. En dan was ik klaar met liedje 1 en was ook nog een keer. Oh, nou, oké. Okay. Klaar met liedje 2. En dan die DJ, en nog een keer dat video, jawel, ja, er staat een hele rij nog voor je erachter. En hij dacht van, nee. Ja, dat was kapot grappig. Maar het was leuk. Het begon wel een beetje op een vreemde manier, want jij reed weg zonder mij. Ja?
Nou, in de parkeergarage. Jij was lief om ons allemaal te brengen. Ja, En ik was even vergeten dat... ik was niet mee bezig met wie er allemaal in de auto zat. De deur ging dicht en ik dacht van, nou, iedereen zit wel. Toen bleef ik achter in de parkeergarage. Nou, gelukkig hebben we dat nog... Want ik neem ontslag. Nee. Ik kon ook alleen maar op deze manier. Ja. Omdat ik, Sander voor de duidelijkheid, heb besloten om weg te gaan bij Fannyx. Ja, en dat komt door mij. Ik heb me weggepest. Nee, grapje. Het moment dat jij in die auto weggeeft zonder mij in de parkeergarage. Ja, toen dacht ik van, nee, die is echt klaar met jou. Nu klinkt het als een grap, maar het is op, dat autogedeelte is een grap. Ja. Maar dat ik wegga, dat is wel waar. Dat is echt serieus. Ik heb gemaakt. En ik ben weg voordat je het weet, want aanstaande vrijdag, dan is mijn / onze laatste show. Ik kan me nu voorstellen dat je, mocht je al 7 jaar luisteren en denken, waarom? Je hebt een paar vragen. Nou, waarom? Dat is eigenlijk gewoon, het was na 7 jaar, was het tijd voor iets nieuws. Dat is een gevoel, ik ben ontzettend blij dat ik niet weg moest van Fannyx. Ik ben niet ontslagen, ik heb zelf de keuze gemaakt. Ik ben ontzettend blij dat er niet iets heel vervelends hier is gebeurd. Dat er al onwerkbare sfeer of wat en dat soort dingen. Allemaal niet. Het is tijd voor iets nieuws. Dat is de korte samenvatting eigenlijk. Hey jongens, Fernando is een belofte nagekomen. Kijk waar we zitten. Real talk. En de aflevering, ik denk als deze vlog online staat, over een week ongeveer komt u online. Wat is ongeveer de datum? Een weekje, anderhalf of zo. Ze moeten gewoon in de gaten houden. Blijf die shizzle volgen. Gewoon op YouTube. Nando Leaks, Real Talk. Gaat gewoon volgen. En notificatie, dan weet je gewoon gelijk wanneer die met Fonneke komt. Dat wordt nice, very nice. Ja, ik heb nog nooit zo'n diepgaande interview gehad. Dus we gaan het echt over alles hebben. Dus zorg ervoor dat je het gaat checken. En sowieso de andere Real Talks van Fernando. Nando Leaks, keep it hard. Keep it banging. Oh! We zijn nu klaar met het interview. We gaan straks naar Tuschinski, want daar is de uitreiking van de Platina plaat van de Tata Films. Maar we gaan nu even lekker eten bij Maraba in Amsterdam. En ik ga even lekker ontbijtje eten, want ik heb nog helemaal niks gegeten. En het is 3 uur. Lekker ontbijtje. Ik heb mijn make-up weggehaald. Ik heb ook een dutje gedaan van 2 uur. Samen met Daf. En hij heeft ook allerlei symptomen opeens. Het lijkt ook alsof hij zwanger is. Maar ik was een beetje verdrietig net. Want ik zat mijn oude snaps terug te kijken. En dan zie ik foto's van Peanut en Brownie. En ze waren altijd gewoon zo schattig samen. En... ja, ik voel me wel een beetje... ik vind het gewoon zo zielig, want sinds Peanut eigenlijk een babytje is, was Brownie er. En nu als we eventjes weggaan, dan zit ze altijd zo zielig te wachten op de trap totdat we terugkomen. En vroeger gingen ze altijd zo samen zo lief spelen. En ik mis hem echt zo erg. Oh, zo met de jank ook weer. Die foto's zijn gewoon zo schattig, kijk.
was ook zo lief. Ja, sorry hoor, ik loop echt mijn neus te snuiten. Zo vol in die camera. Nou, dit was de vlog voor vandaag. Ja, echt helemaal emotioneel afsluiter. I'm sorry. Maar vond je deze video leuk? Doe natuurlijk een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik jullie volgende week vrijdag weer om 6 uur. En laat me sowieso weten wat je van deze vlog vond. En ik wil jullie ook nog even laten zien dat onze eettafel weg is. En dat is echt heel het huis aan het verbouwen. En we hebben een nieuwe lamp. Die is wel echt heel mooi. Wow. Nou jeetje, wat gebeurt er op mijn camera? Wacht even. Ja, er stond hier dus echt een hele grote vierkante houten eettafel. En nu wordt het gewoon een mooie ronde zwarte eettafel. Dus ja, en daar zit ook een nieuwe kast voor bestek en al die dingen. Want dat van twee IKEA kasten, het zijn gewoon kledingkasten op elkaar gestapeld. Omdat we daar nog geen kast hadden, maar we hebben nu gewoon een goede kast daar. Nou, ik zie jullie bij de volgende video. Doei doei!